Bewoners van de tuin had al hier alles mooi maken in de jaren 90. Verslaafden en orendaklezen bij en oor in een dagopvang. Maar als gevolg dealers, bedreigings, geweld en orenoorlijst. Het gier de laatste jaren krijgt beter zonk de dagopvang van junkies op de Zuidergrijfswal zit. En die moet daar blijven, vindt de buurt. En dat lieten ze juist doen op de informatiebijeenkomst weten. Een bijeenkomst met beveiliging erbij. Want de reacties op het plan binnen soms tijden vol. Je durft straks niet meer over straat en daar worden we heel moe van en heel boos. En ik denk dat u kunt verwachten dat als u gaat zeggen van oh, we gaan door, dat u een heel agressief stukje Leeuwarden krijgt. Maar niet van de junks, maar van de bewoners zelf. Van bedreigings die hem in het voor via de mail gestuurd waren, leidt wethouder Eckhard Netwekker. Ik heb natuurlijk wel de nodige ervaring op dit terrein. Overal waar je een voorziening wil doen of een voorziening wat uitbreiden of aanpassen, komen buurtbewoners, ondernemers komen in verzet. Ik kan even op blauw laag komen en heb een verhaal geschetst. Ik heb maar één vraag doen. Wil jij signaal staan? Wil jij signaal staan? De meesten zijn net de oortjoegen. Ik net door de politie die de extra te verwachten oorlijst in een hoorn houden moet. De aanpak van dealers, dat is toch wel een vrij moeilijk probleem. Dat ontken ik ook niet. Want daar pak je in en daar komt er in terug. Dus dat is een moeizaam proces, zeg maar. Dat kun je niet. Ik heb daar mensen met missen zien zwaaien, schreeuwen, aangaan. Je kan het niet weten. En toen ik dit las, ik kan het bijna niet zeggen. Ik ben helemaal overstuur van dit hele gebeuren, want we krijgen bij allemaal hetzelfde geluidje terug en dan kan ik zeggen van er gebeurt niks. Het gebeurt absoluut weer terug. Ik kan het niet anders bedenken en wij zijn er allemaal kapot van. Het gaat nog maar om een plan. Uiteindelijk moet de gemeente hier besluiten of het trok gaat of net.